Ik ben Evert Heeg, ik ben 21 jaar en ik keert altijd nog actief. Ik ben de 50 plus. Hij is dan wel 21 jaar, maar nog lienig als een jong find. De oudste deelnemer bij de 50 plus dwingt dan ik respect aan bij zijn maaikeetsers. Dat is een van de mooiste nog, hè, op het veld. Ja? We leven het meer te willen, maar hem altijd. Ja? Ja. Wat maakt het hem zo goed nog? Nou, dat voel ik niet, hè. We treffen Heeg in Jester Littens, zijn wemplak. Daar keert ze zijn wedstrijd. Heeg keert al vanaf zijn zegde hier aan en wie jet hier het zich eerste klasser, wat nou haatklasser is. En woon ik heel wat prijzen. Toen ben ik 21 jaar, toen ben ik in de eerste klas gekomen. Ja, de Jong Nederland won, de bond, de premie en een keer de 8e. En na de bond, toen ben ik eerste klasser geworden. Ja. Dus je wint een redelijk succesvol keertser. Ja, ik heb een mooie carrière gehad. Ja. Mooi wat prijs gezongen. She wrote, I must not cry. That love for me has Allemachtig. died, but she found Ja, daar stiert ik me heel wat in. Koester je dit? Ja, daar ben ik trots op. Maar wel een beetje trots op dat dit won hebben al. Ja. 10 keer stier er op een pc. Hij woon hem net. Maar we vonden in ons archief wel dit hele mooie actieshot. now I know. Maar kijk, er wiel in. Ik altijd gewoon terug. Nou, en nu sla ik ze weer verder zoals ik ooit vroeger ken. Maar ja, dat is echt weer. Ja. Ja, jongen. Hé jongen, hij maakt een film. Nou, dat willen we dan wel recent. Joet de thuiswedstrijd. Ik kom erover. Zijn maten binnen Wies mooi Evert. Hartstikke blij. Dat is een moordmaat. Stimulerend, tactisch goed, strategisch goed. En ik kan niks. En hij zegt wat ik moet doen. Baby blue. Do you know that I'm standing where you do? Now I know that you want me no more. De eerste partij is een dregenien. Maar er wordt woen. Mooi trog het grutte wapen van Heeg. De opslag. Dat ben net zwetsen, maar ik heb nooit boeren in me verbreid. Dat is ik denk haast altijd in. Ja. Dat is altijd zo weg. Maar rare baltjes bent ik. Mooi, hè? Ja, dat bedoel ik. Mooi wel. Heeg op, maar wel heeg. Ja, Heeg op. Ja. Moeilijk. Ja, dat door de eerste in de eerste klas. Dat heb ik altijd zo, een hege boom, die mis je. Ja. Ja, dat vind Dat is jouw sterke dat mis punt. nou, maar dit is al ouder nog. Ja. En dan wat krachtvoer en op naar de volgende partij. Ik ga hem hard op, jongen. You're still on my mind, and I know I can't find such a girl. En ik die wat woen. De tegenstanders ben frustreerd, maar ik vol respect. Ja, nou wat er al wat. Ja, de rood. Ja, en dan keert ze in je vanachtje. En hij keert ze hier vandaag. Nou, dat shirt wel. Hij doekt niet veel en hij slaat op, al wie het niet. Dus wat dat betreft dan, die mag in het steken. Ik zie nooit achter we dit winnen van. Nee, De meesten net zo. Nee, net zo maar. Nee, ik vond hun een goed parcours hebben. Maar er werd niet mijn opslag niks uit, Nee, nooit die moeten nog. dus dat is best. Wat? Je hebt geen partij, hand. Maar de derde partij is oren koek. Heeg had geen grip meer. Dus krijgt voor de prijzen eraan. Spietig. I know I must forget all the good times we had, but I know that I can't forget you. Hij is bijna niet goed. Hè? En ik vind we zijn heel lang komen. En dat ging ik goed, toch? Ja, ik heb een leuk keer gestuurd. Ja. Maar je in de ik in het perk staan. Ja, ergens mooi. Ja. Maar ja, die van 5 jaar, ja, dan ben ik in de ene op mijn best. Ja? Ik beide. Maar dan hier wat ik net woon, ja. Hier wat ik nooit een keer wonen. Nee.
Is dat net dreig, maar je zit bij de 50 plus, dus er zit ik gewoon van 51 bij. Ja, dat verschil wordt groot. Dat is het feit. Dan zeg ik aan ze, nou, dan misschien van die hier, nou ja, ze zeiden, jongen, dan maar strook en dan best nog zo wissels wat. Dat zeiden ze altijd shame, maar je kan wel merken dat nou, die herstel, dat minder wordt. Ja, dat wel. Maar ophouden, dat dochter net. En mocht het voortvallen het keertsen, dan is er nog die orenpassie. Muziek. Jettijd spelen hij nog in feesttenten, no treedt erop voor Oude Eindhoven. Maar Oude Eindhoven, daar is er zelfs nog lang net ontdaan. Want zij is nou zelfs. Zie je ook het verschil tussen doe en no?